dan is het gewoon winter. Van de morgen luidt er in Lippenhuizen 3 centimeter sneeuw. Je bij mij in Haas wiet een beetje wietig, maar de bloeien er dik bij. Nee, wat dat onbelangrijk komt het de komende weken overal sneeuw te lezen en wordt het volop winter. En dat betekent dat we op ijsbaan denk ik wel even rijden kunnen. Ik begin maar eens even miljoen en vannacht. Een nacht mooi vrij helder waar, ik nog wel wat bewolking en de temperaturen gaan richting min 3 en -5. Dat is nog lichte frost, maar er zou een graadje frost bij komen kennen, vooral in die gebieden met sneeuw uit. En dan de wind, die komt uit oostelijke richting waaien nog altijd. Ja, en die zal zwak of matig wezen, de matige wind in het kust- en watergebied. En dan morgen. Morgen een winterdag. Een winterdag om er even op u te gaan. Een winterdag met zinnen, met droog water dat nou stiert. En een winterdag met een temperatuur zo om bij de 0 graden heen. Zeg maar +1 en -1. En de wind uit het oosten waait matig. Zeggen we dan vooruit, dan komen we een maandje mooi volop winter, min 12 dagen. Een sneeuwbuiken, wat lichte sneeuw. En de zinnen er ik even bij. In de nacht min 6. Op deze. Ik sneeuw, lichte sneeuw, een paar centimeter denk ik wel. En via dus een temperatuur om bij de min 1 of min 2 graden nu dag. En min zo'n in de nacht. En waar je, ik nog een beetje sneeuw, vooral in het watergebied. Maar min 1 of min 2 graden nu dag. En min zo'n of min 8 in de nacht. Ja, dan is het volop winter. En die winter houdt de takkenmieke ik nog wel even vol. We moeten manje maar weer even in het waarsje.